Som mi yn edrych gyda ha. Sri yw'r yn Christy. Chanawn, som mi yn girl agus cars just ha. Co is misse le Airgead. Oh, who's just u heen? Who's just out here? Good job. Who's? Als je goed beleid. So in geoshacking, skrissel, le Airgead. Geoshacking is skrissel. Wel, ha program show goffi ma. Co and snob is Zach. I feel some G how dollar that. Absolutely. Yeah, stoch. Is Gaske wil me go jail West End. Fusion doi, how gagra West End. Gaan jij snob in het gitaar? Mag ze geoshacking? Mag als geoshacking, ja. Gaan we effectjes zien, agus gaan we gundig. Self-aware. Hij is een goed terug. Co is BUAILTICHE wordt ik in de gianach nach clachgap. Use. Absolutely. Use. Like in skutal hamish gianach nam bhith. Ha kenyum gianich me extendable fork. Met a me boyke. Yeah, you could like pull it out. I guess that my method. Yeah. Oh, Christy. Co is BUAILTICHE tip mo the horse. Hij is een geoshacking. Wat mis je dan aan zijn kutje? No. Honestly, yeah. Hij moet je nog spelen, maar hij heeft het taket. Er zijn weer dolge bij. Hij heeft het klaar dat het peace big beat dat gevaarlijk gehorst jij. Oh, put her there, brother. Yeah. Wow, oh, was je een snog? Als je nu naar carriage. Co is BUAILTICHE wie scammed. Dus. Totally. Maar is compleet. Hij is een BUAILTICHE wie aan de cult. Ja, wie? Hij weet je nog? Hij moest je geama. Hij moest je het al de neuen uit een shin. Hij is in a cynical stuff. Yeah. I guess like skeptical move with it. I guess hij like wow. Like, whoa, let's just see what happens. What I caught him. Oh, Christy. How leuk. Zin een druppeltje hakken. Ga je met je leuk? Hij mossig. Co is BUAILTICHE with een luxurious gianach. Oh, miss je. Absolutely. Yeah, miss je. Yeah, how is the fancy, Mr. Fancy Pants? Yeah. Co en bier naar biaad eet hagelingen hier nu. Ga je een gewil? Geoshacking maar als je niet. Dag is nog BV maken die hagelingen hier nu zo'n 3 uur dakking. En YouTube agus iPlayer. Co is BUAILTICHE etiquette de chudesteach go stocks a shares. Oh, stocks and shares, me graag ze halen. I know. In brieftrippeltje kan je al etiquette taakje nog chudesteach stocks and shares. Stoch aan een figet plenen. Stoche. Ja, maar ga je door in je genoorsen. Ja, gaffie. Oh no. Oh no. Sin amnuchach co ha govi nis biarstiche. Dus Am I spend you be a geoshacking? Biarstach and a girl. Oh! Agus carstus. Som mi yn edrych gyda ha. Sri yw'r yn Christy. Chanawn, som mi yn girl agus carstus ha. Och, I sy'n snog. Am I spend you godoch o gyfel spending habits either galiche acin ach had a chéile gyfel yn un shores a fialsyn och acin me Airgead. Stoch o gyfel na wytyn esher sy'n teul sydd yn asgi. Wel, fi fi siw cet er ysre ut som ffain yw bach. Smooth.